omdat zijn appartement te klein werd voor het aantal boeken dat hij heeft. Hij heeft een heel... Ik ben ook redelijk. Hij heeft een heel moeilijke beslissing genomen. Hij maakt vandaag zijn podiumdebuut. Een groot en warm welkomstapplaus voor Joachim Stoop. De titel van mijn tekst is Schizofrenie. Ken je het gevoel dat je als kind van een iets te steile heuvel holt, zodat je je benen bijna van over je lijf bent? Dat je daarbij ofwel je broek piste van het lachen, ofwel je voet zwaar verstuikt. Wel, dit is de perfecte metafoor van hoe mijn gedachten werken. Kans op lachen, risico op tranen, maar wel altijd zo intens en zo onvergetelijk mogelijk. Alsof mijn gedachten me telkens een stap voor zijn, loop ik in mijn eigen schaduw. In constante achtervolging, waanzin gewoon. Oké, even afremmen nu. Tijd voor een stadswandeling. Laat ik starten op het zuid. Aan die arty-farty horizontale fontein. De buurt van musea, schone vrouwen en andere kunsten. Ik zie enkelingen die nog steeds verstoppertje spelen met de economische crisis en maar niet worden gevonden. Snel genoeg in hun Porsche om hen weg van de tsunami van de algemene malaise te voeren. Hun GPS is ingesteld op de veilige buurten van de stad. Nee, hun satelliet bereikt niet tot 2060. Ze zijn de lotto-winnaars van hetzelfde systeem dat een crisisje hier en een vervuild planeetje daar veroorzaakt. Maar met een dikke nek is het blijkbaar moeilijker achterom te kijken. Vooruitkijken is mijn motto. Zuid is namelijk ook de plaats van antiek, mode, fusion cooking, fotografie, cultuurhuizen en andere verworvenheden. Ik beken dat een deel van me zich hier ook wel thuis voelt. Hemel en hel zijn buurlanden. Ik wandel verder richting Oud-Justitiepaleis. Egalité, fraternité, liberté, ken je ze nog? De verlichting boven het gebouw hapert. De verlichting in de wereld staat op knipperen. Mensenrechten aan, Darfur uit. Indignados aan, Goldman Sachs uit. Occupy Wall Street aan, Geert Wilders en Sharia voor Belgium uit. We hebben nieuwe lampen nodig, liefst op zonne-energie, om ons van dwaallichten tot vuurtorens te maken. Als een kat 9 levens mag hebben, waarom de mensheid daar geen 2 renaissances? In de universele verklaring van de rechten van de mens zijn geen kleine lettertjes te lezen. Geen clausules te bespeuren, geen procedurefouten mogelijk. Op rechtvaardigheid valt niet af te dingen, meneer. Want het is onze enige houvast, de enige rode draad in ons bestaan. Rood van liefde, rood van bloed, steeds rood van beide. We staan met z'n allen in een overvolle lift te wachten op verdieping. De lijn tussen goed en kwaad is flinterdun geworden, dus moeilijk met het blote oog te zien. Misschien sta ik er wel pal bovenop met een maatje 50. Mijn voeten brengen me naar de andere kant van de behoeftepiramide van Maslow, Noord. In de Handelsstraat zie ik een man op een bankje. In een chaotische wereld van beurstransacties, twitters, face en andere boeks klampt hij zich vast aan zijn eigen boekje, de Koran, dat evengoed een Bijbel of Torah kunnen zijn. Een mens die slechts 1 boek in het leven leest en blijft lezen, hoe heilig dan ook, beperkt zichzelf. Het is als met een telescoop naar een blaadje papier staren. En zoals de sterren die we nu zien al eeuwenlang zijn uitgedoofd, zo hebben de Adams, Eva's en andere dogma's al generaties lang een houdbaarheidsdatum overschreden. Maar het is wel dezelfde Koran die deze man aanspoort om aalmoes te geven aan de minder bedeelden, Sakka. Het is datzelfde boek dat respect oproept voor de ouderen. Ik zeg altijd, wie het kleine niet eert, krijgt het kwade niet verteerd. Er zijn 2 soorten verdraagzaamheid. Bij de eerste komt er iemand expres op je tenen staan en jij zit door de vingers. Ah, het is oké, zo, blijf nog maar even staan, ik kan het wel aan, ik verdraag het wel. Moet je bijvoorbeeld verdraagzaam zijn tegen iemand die onverdraagzaam is tegen een homoseksuele vriend? Moet ik mijn rode draad van mensenrechten en rechtvaardigheid telkens doorknippen, omdat ik op hetzelfde moment zoveel mogelijk begrip en verzachtende omstandigheden moet inroepen? Cultuurrelativisme of niet, een boerka blijft een boerka. Kindermisbruik blijft kindermisbruik. Ook en vooral in een biechtstoel. Bij de tweede betere vorm van verdraagzaamheid gebruik je je oren en je empathische vermogens. Als je lange tenen hebt, is de kans groter dat iemand optrapt. Maar als je allebei een stap in de goede richting zet, daalt het risico dat je iemand tegen de schenen trapt. Ooit schreef ik, empathie is een totaal onderschatte schat waarvan de landkaart ver zoek is.
Er is geen enkele waanzinnig, behalve die vrede volwaant, geweldloos en elk leger leeg. In het Midden-Oosten heeft men het spreekwoord: een vijand is iemand wiens verhaal men nog niet heeft gehoord. In het Wilde Westen zong ene Nina Simone: samen weten we meer. Deze vuist op deze vuist en zo klimmen we naar boven. Ben ik schizofreen? Het is immers mijnzelfde huid die kippenvel krijgt bij klassieke Arabische muziek als bij de Def Jam Poetry van Mos Def & Co. Het is mijnzelfde bloed dat kookt bij de oorlogsdrift van Amerika als bij de uitvoering van de sharia door de Taliban. Het zijn dezelfde grijze haren die ik krijg van de Grand Canyon tussen belachelijk rijk en kansarm, als bij elke vorm van onverschilligheid, religieus fanatisme en ander sluikstof van de geest. Potentieel zie ik iedereen graag. En hoewel het moeilijk is om met deze liefde, zowel op zuid als op noord, geen blauwtje op te lopen, hoewel ik af en toe zoals hier en nu wat gal moet spuwen, is mijn eindbalans positief. Want ik zie gewoon zoveel vuurstokers. Ik zie mijn Anderstalige studenten die samen geld inzamelen voor het goede doel en van elkaars nationale gerechten proeven. Ik zie de vreedzame sfeer als je in Borgerhout naar de Perries vooruit gaat, waar Chassidim en moslims symbolisch met elke gekochte banaan en elke verkochte ananas de muur afbreken. Ik zie de geweldige initiatieven van een stad met zomerfabrieken en reuzenolifanten en kleine duikers die het volk buiten lokt en Noord en Zuid verenigt. Ik zie deze gedichte dag, want tegen de stroom in kan je de mensen makkelijker in de ogen kijken. Ken je het gevoel dat je als kind van een iets te steile heuvel holt, zodat je je benen bijna van je lijf gaat? Dat je daarbij ofwel in je broek piste van het lachen, ofwel je voet zwaar verstuit. Vandaag is het niet anders, alsof ik de Niagara-waterval door een trechter probeer te persen. Analyseren is kanaliseren, plus fantaseren is transformeren. Uiteindelijk wandel ik richting het centrum van de stad. In het Stadspark kom ik mezelf tegen. Nee, niet symbolisch gesproken, nee, echt twee Joachimen die zij aan zij in het gras gaan liggen. In het midden van de stad, in het midden van alles, net als de waarheid. Ik ga nog één gedichtje hopelijk uit mijn hoofd kunnen. Ik heb dat 5 jaar geleden geschreven, denk ik, en dat gaat over de zoektocht naar jezelf. Heel cliché, zoals Nietzsche het ooit zei: word wie je bent. En nu ik hier toch sta, dit gedicht is voor vrienden. De liefde van uw leven. Kan die even recht staan? Als lezen een vlucht is, wordt schrijven een thuiskomst. Als daar buiten koud aanvoelt, kom binnen en warm je aan jezelf. Een open haard, een gedekte tafel, 3 stoelen. Vrij neder. Tussen wie je ooit en nooit zal worden. Je kijkt links, nog rechts. Onzichtbaarheid is op je lijf geschreven. Je aarzelt, kwijnt weg. Besef te goed, elke keuze ontneemt je een andere ik, een andere weg naar huis toe. Je blik lijkt vermoed vooruit. Je staat op en sluit de voordeur zachtjes achter je. Wat een debuut, man! Indrukwekkend. Dat blijft toch niet bij één keer? Ik denk het niet. Onze volgende gast